Dit is een doolhof of labyrint, wat jij wil. Het is ongeveer 8 voetbalvelden groot, 3 meter hoog en één ding is zeker, hier loop je verloren. Nu ben ik de wanhoop echt nabij. De kans dat je iemand terugvindt is 0,00001%. En net daarom gaan we hier verstoppertje spelen. Trouwens, die 0,00001% is ook een aantal mensen dat geabonneerd is op ons YouTube-kanaal. Dus abonneer even, dat we de 0,00002% halen. Thanks en enjoy the video, let's go! Hallo iedereen, welkom bij onze nieuwe video. Mijn naam is Michiel. Mijn naam is Celine. Mijn naam is Luna. En ik zie Luna zelfs niet staan door de zon. En achter ons zien jullie een gigantisch doolhof. En de bedoeling is dat wij hier vandaag verstoppertje gaan spelen. Ik ga jullie twee zoeken. Oh, ik word aangevallen door de wespen. Pas op. Hier is dus de ingang van het labyrint. En het is een labyrint, een doolhof, helemaal gemaakt in mais. Het is 8 voetbalvelden groot. Ik ben groot, maar de mais is nog groter dan mij. Ja, klopt. Dus ik kan er niet overkijken. En er is één regel, Luna. Voor jou ook. Je mag niet door de mais lopen. Ik wacht 3 minuten en dan kom ik jullie halen. Oké. Okay. Jullie mogen vertrekken. Veel succes in 3, 2, 1, go! Run. 3 minuten krijgen jullie de tijd. Luna is al weg trouwens. Ja, doei. Oh, is ze daar links of rechts gaan? Ga je even volgen langs hier. En je kan dus naar links. Daar is Luna. Oh ja, dit is echt wel een doolhof. Okay, en naar rechts. Wauw. Okay, veel succes. Doei. Echt hoog. We zijn begonnen. Ik heb dus de rechterkant gekozen. En nu kom ik hier uit. Kijk, hier kan ik dus niet weg. Dus ik moet langs daar. Oh damn, maar dit gaat echt lang duren, denk ik. Oh nee. Luna heeft dus de juiste kant gekozen en ik moet helemaal terug. Oh my god. Ondertussen kan ik hier aan de bar nog iets bestellen. Ik heb wel mijn gsm bij, dus als er iets gebeurt ofzo, kan ik wel even iets zuur maken van. Het is ook de allereerste keer dat ik in een doolhof zit, dus ik heb echt geen idee wat dit allemaal gaat brengen. Maar het is wel cool. Oh, oh. Dat loopt hier dood. Tada. Er is momenteel 1 minuut voorbij, nog 2 te gaan. Ah, zou ik naar links of naar rechts gaan? Wat zouden jullie doen? Laat het weten in de reacties. Ik ga naar links. Oké, en hier kan ik weer naar links. Nee, oké. Dit is afgesloten. Oh, kan ik daar verder? Dit is echt spannend. Ja, oké. Ik ben denk ik wel op de goede baan. Hey! Ik heb die we hier hebben. Oké, ik ga zeggen, dat loopt daar echt dood. Hier is dus de ingang, maar ik ga denk ik daar beginnen. Oh, maar ik hoor Michiel. Ik denk dat we moeten lopen. Alles lijkt hier zo op elkaar. Dit gaat eeuwig duren, denk ik. Alright, de 3 minuten zijn om. Tijd om Celine en Luna te zoeken. Ik kom jullie halen! Kom dan! Oh, ik hoor Celine kom dan zeggen. Michiel heeft net gezegd dat de 3 minuten op zijn. En Luna is hier ook. Lop, lop! Hé, hey, maar dat loopt daar dood. Celina loopt daar dood. Oh nee. En ik ben nog niet verstopt. Oh. Dit is wel een goede verstopplaats. Dus op zich, ik kom van hier. Maar hier loopt het dood. Hier ook. Maar het is de bedoeling dat ik me verstop, dus ga ik me hier verstoppen. Ik heb trouwens nog nooit een doolhof in het echt gedaan, dus ik hoop gewoon dat ik ook de uitgang vind. Momenteel heb ik nog geen keuzes moeten maken, want daar gaat het altijd mis natuurlijk, als je kan kiezen links of rechts. En hoe ga ik hier ooit iemand vinden? Niet normaal. En kijk, door de mais lopen zo is verboden, kruis. Nu hoop ik echt dat Michiel zo zwaar verkeerd loopt. En Luna gaat me daar verstoppen. Veel succes! Doei! Oké, en ik ga snel weg. Dus ik moet naar een andere kant. Oh my god. Ik zit vast, denk ik. Oké, hier is er een pad. Ik moet langs daar. Ik zit hier dus echt al super lang. En ik denk dat het tijd is dat ik gewoon een keer rondloop of zo. Ja, ik denk dat dat een goed idee is, want ik zit hier letterlijk op blaadjes. Celine en Luna zijn hier gestart en ik ben hier gestart. Dus momenteel ben ik ongeveer hier. En als zij hier gestart zijn en zij stappen zo, dan kom ik hen misschien tegen, maar besef gewoon hoe lang dit is. Ik kreeg net een berichtje van Celine en ze vraagt of ik al gevonden ben. Dus ik ga sturen. Nee. Ik ga snel terugkeren en kijk, hier, dit pad moet ik dus volgen. Want hier loopt het denk ik niet dood. Oh, nu kan je dus hier rechts afslaan. Volgens mij kom ik hier wel uit op een goede plek. Ofwel rechtdoor.
ik ga nog eens rechtdoor. Laat weten in de reacties of jullie ooit al een doolhof hebben gedaan. Maar even, dat is hier massa's warm. En ondertussen ben ik een story aan het maken voor mijn Instagram. Dat lijkt echt van mijn pluk haar, maar dat komt dus van die maïs. Ik heb wel het gevoel dat ik iemand ga vinden nu. Oh nee, dat meen je niet, ik zit vast. Oh. Hier kan ik naar links, grote ruimte, ofwel de tweede bocht naar links. Ik ga nu eens voor de tweede bocht. Oh ja, daar zit ik weer vast. Ik ben hier aan het zweten, niet normaal. Oh, daar kan ik niet weg, ofwel? Oh, het is gezichtsbedrog, denk ik. Oh, we kunnen wel langs daar. Maar ik ga even nog die kant bekijken. En dit is hier gewoon een super grote plaats. En je kan langs daar, langs daar. En langs daar. En ook daar. Oh damn. Ah, oh, ik weet het niet. Ik ga gewoon die volgen. Daar loopt het precies dood, maar ik ga het toch proberen. Ah, zo frustrerend. Moet je weer helemaal terug. Zoveel dat dat hier doodloopt. Like. En eigenlijk moet ik kijken of er voetstappen naar daar terugstappen. Dan wil het zeggen dat ik niet verder kan. Waar is het? Mais, mais, mais. Ik krijg er wel honger van. Oh, massaag. Wat is dat? Dit is echt moeilijk. Oké, maar dat is echt nog moeilijker dan dat je denkt, hoor. Nu hoor ik voor het eerst mensen praten, maar ik denk niet dat het Celine of Luna is. Misschien moet ik eens Michiel roepen. Michiel! Hallo! Ik hoor Michiel. Celine heeft net geroepen en het geluid komt van daar. Maar ja... Hoe raak ik daar? Wat past niet in het rijtje? Laat weten in de comments wat niet in het rijtje past. Nu ga ik deze weg nemen. Oh. Ik had toch beter de inhaal genomen die Celine en Luna hebben genomen. Maar dat lijkt hier zo hard op elkaar. Dat is letterlijk insane. Dat is hier massa's groot. Oh nee. Ik heb super ver gewandeld. Oh my god. Het loopt daar gewoon dood. Dus ik moet terug. Maar hier vind ik wel... Dit is wel een mooie plek om mij te verstoppen. Ik heb echt het gevoel dat ik gewoon zo rondjes aan het draaien ben. En Luna loopt echt overal verdwaald. Wow. Waar ben ik? Ik ben dus verkeerd gelopen op die ene grote plaats waar je zo vier uitgangen had. En ja, ik heb duidelijk de verkeerde gekozen. Zou ik deze nemen? Of deze? Ja, oké, we gaan gewoon deze. Ik dacht oprecht dat ik een baan gevonden had. En nu sta ik opnieuw aan hetzelfde infobord. Als, ja, ik stond hier ook 5 minuten geleden. Dus opnieuw beginnen. Ik voel me echt wel in een of andere film of zo. Ik denk dat Celine en Luna aan het stappen zijn. Dus misschien als ik loop, heb ik een stapje voor. Wie weet. Zit ik weer vast? Ah. Kom op. Frustrerend. Oh, wind. Zalig. Nu stel ik mij gewoon voor dat zowel Celine als Luna gewoon al uit het doolhof zijn en gewoon iets zitten te drinken. En wat is er met dit gebeurd? Ik word er helemaal gek. Ah, rustig. En dit is echt al de 300ste keer dat ik mezelf vastloop. En ik word er echt moe van. Celine, Luna, horen jullie mij? Die zijn zo ver. Oh. Oh, damn. Ja, bij jou? Ja. Michiel! Zou die zo een teken geven of zo van leven? Ontcijfer de juiste weg tot correcte landbouwmachine. Sorry, maar daar heb ik nu geen tijd voor. Dit is het meest frustrerende verstoppertje ever. Oh, wauw. Ik ging dus net vertrekken. En wie kom ik tegen? Luna. Ja. Echt super toevallig. Ik weet totaal niet waar ik zit, hè. Plots gaat hij hier zo staan. Ik ben echt helemaal kapot. Ik ben al overal gebeten door honderden spinnen ook, denk ik. Maar ik geef niet op. En ik zoek dus referentiepunten. En ik heb gezien via de dronebeelden dat er een weg is aan die kant, als ik nog juist ben. En daar niet. En het geluid van de auto's wordt luider en luider. Dus ik ben meer en meer naar die kant aan het gaan. Ik begin ook al massa's veel dorst te krijgen.
en honger. Luna en ik zijn ondertussen samen naar daar aan het stappen. En ja, we hebben echt geen idee waar we zitten. Stel je voor dat ik plots, boe, Luna of Céline zie. Het zou echt het mooiste moment zijn van mijn zoektocht. Ik heb zo zwaar het gevoel dat ik hier al geweest ben. Niet normaal, hè. We zijn momenteel 30 minuten aan het zoeken. En er is gewoon geen spoor. Nog eens roepen, Céline, Luna! Ze reageren zelfs niet meer. Gaan we opsplitsen? Ja. Oké. Okay. Doei, tot later. Succes. Bye bye. Tot later, jij ook. Dit is wel super spannend, want ofwel loop ik mij vast, ofwel loopt Luna haar vast. Maar oprecht, ik sterf van de warmte, man. Wauw. Wauw, joh. Oh, hier is het wel een beetje dichtgegroeid. Maar het is wel een baantje. Loopt het ook dood? Oh, nee. Nee. Boe! Oh! Luna is nu... Daar is het helemaal dood. Echt? Ja. Oh nee. En plots was Luna weer met mij. Dit heb ik toch echt al gedaan. Die slalom heel de tijd hier. Hoezo? Nu ben ik de wanhoop echt nabij. Kijk waar ik ben. 10 minuten later. Oh nee. Dit. Ik sta dus gewoon aan hetzelfde infobord als waar ik 10 minuten geleden stond. Kijk, ik weet niet of jullie het kunnen zien, maar er staan voetstappen in. Dus eigenlijk moet ik gewoon kijken of ik grote voetstappen zie. En dan weet ik dat Michiel hier is geweest. Vul de woorden in. Kies uit. Bier, gras, bek, maag, koe. Wow, zeg! Luna! Kijk nu. Ik kom hier gewoon een nieuwe vriend tegen. We kunnen Michiel ook niet bereiken, want Luna is met de gsm aan het filmen van Michiel. En ja, Michiel heeft gewoon geen gsm bij. Dus we kunnen hem niet bereiken. Mijn tactiek is heel de tijd richting de zon lopen. Dat is de enige manier om mij te oriënteren. Eigenlijk ben ik aan het vals spelen, maar niemand ziet dat. Voilà. Ik ben helemaal kapot. Maar jullie raden nooit waar ik ben. Dit voelt als een overwinning. De uitkijktoren binnen dit labyrinth, dit doolhof... staat er dus één uitkijktoren. En die is helemaal op het einde. Dus mijn tactiek van de richting de zon wandelen, of naar de zon wandelen, I don't know, die heeft gewerkt. Maar ik zie nog niet veel momenteel. Wajo, hoe moet ik Céline en Luna hier ooit een terugvinden? Niet normaal toch? Misschien moet ik toch eens proberen om terug te keren en toch de hulp van de drone in te schakelen. En sorry, want er is heel veel wind hier op top. En ik ga zo helemaal teruglopen naar het begin en de drone erbij halen, want dit is onbegonnen werk. Ik ben net hier doorgelopen en kijk eens, dit is gewoon een uitgang. Wauw. Hoppa. Dat was de toren waar die meneer over had, denk ik. Wat? Ik ben helemaal aan het einde. Nooduitgang. Na zoveel keer gewoon verkeerd te lopen, heb ik gewoon de toren bereikt. Ik denk dat dat toch wel een prestatie mag zijn. Ik ben net aangekomen. Helemaal kapot. Maar dit moet een grap zijn. Want Luna heeft mijn gsm. En die heb ik nodig om te kijken met de drone. Dus ik kan de drone niet gebruiken. De man die verantwoordelijk is voor dit doolhof had gezegd, als je een toren ziet, dan ben je goed bezig en zit je in de helft. En kijk wat ik zie. En ik ga er nu eens naar boven en dan ga ik echt een mooie view hebben. En wie weet ziet Michiel. En daar is de boerderij en we zijn ook daar gestart. Ik denk dat ik het einde van het doolhof heb bereikt. Maar ik blijf ervoor gaan. Dus nu ga ik 1 minuutje op adem komen. En dan ga ik er terug in vliegen. Zonder drone dus, want ja, Luna heeft de gsm. Dus eerst moet ik eigenlijk Luna vinden. Dan kan ik de drone gebruiken. Zo aan... De... Ik ben weer aangekomen. Ik heb toch wel lang moeten stappen tot ik daar weer bereikt. Nu ga ik wel deze ingang nemen. Daarnet ben ik dus daar begonnen. Let's go. En de mensen die voor mij liepen zijn weer weg. En kijk, je hebt daar een uitgang. Daar zo. En daar. En die mensen zijn nu langs daar gelopen. Dus ik ga even hier wachten op deze toren. En als ze niet terugkomen, is dit dus de juiste weg. Nu zijn we hier weer aan dat speeltuintje. Ik weet niet of jullie het kunnen zien, maar dit zijn dus voetstappen. Maar deze voet gaat naar daar. En deze voet gaat naar daar.
deze gaan allemaal naar daar en deze dan terug naar daar. Maar ik kom net vandaar, dus ik ga gewoon de voetstappen in die richting volgen. Nicola. Hier loopt het dus opnieuw dood, helemaal, kijk. En hier ligt er een blaadje, dus volgens mij leggen mensen blaadjes op plaatsen waar het dood loopt. Ik ga er eens op letten. Oké. Ik had een nieuwe vriend. Ik denk dat ik gewoon weer verder ga doen. Een nieuw bordje. Dit heb ik nog niet gezien. Maar ik moet verder doen. Sorry, bordje. Een nieuw plakkaatje. Kies uit. De koe is herkauwer. Koeien eten gras. Toch? Waar zijn die twee? Dit is geen grap. Ik hoor iemand praten. Meer dan 1 uur aan het zoeken en ik hoor iemand. Nee. En zou er hier iemand zijn? Oh, ik hoor iemand. Oh. Nee. Oh. Nee. Oh nee. Nee, dat meen je niet. Nee. Overwinning. Oh, kan je ook niet meer praten? Nee. Dat is toch niet normaal? Ik ben helemaal kapot. Ja, ik zie het. Je zweet heel. Ja, niet normaal. Céline zegt dat Luna dichtbij is. Ik denk maar dichtbij kan overal zijn. Ik had wel gehoopt om Luna eerst te vinden. Ja? Dan kon ik met de drone op zoek. Oh, ja. Mocht niet, hè? Nee. Ik heb super vaak een moment gehad dat ik dacht, oh, ik ben op een heel nieuwe locatie en dan zie ik hetzelfde bordje. Heb je dat ook gehad? Dat je twee bordje? Keer rang zo infoborden. Ik heb geen enkele infobord gezien. Wat is dit? Wat ik is was dit? Zo blij dat ik deze toren zag. En volgens mij ben ik allergisch aan mais. Ra, waar ik ben. Ben je nu gewoon aan het drinken? Ja, ik heb net de cola gefixt. Wat? Oh. Ik heb dan zo helemaal van daar naar hier gekomen. Ah, ik heb dat ook gedaan daarnet. Echt? En dan gewoon naar die boerderij drinken gaan houden. En ben je op de toren geweest? Ja. Oh, ze is hier ook geweest. En ik ben hier ook al geweest, maar echt een uur geleden. 5 minutes later. Je hebt eigenlijk wel het doel nog verlaten. Wat is jouw naam? Trixie? Max. Max. Maxie. Oké, voor mij ben je wel de winnaar, Luna. Voor jou ook? Oké, daar hebben we winnaar. Proficiat. Hopelijk vond u dit leuk. Vergeet niet te liken en te abonneren. En bij 17.000 likes gaan we een nieuw doolhof zoeken. En gaan we het nog eens proberen. Dus bedankt om te kijken. En wij zien jullie in de volgende video. Peace! Bye.